Mijn vak is eigenlijk het leukste wat er is. Het is super afwisselend. Film moet je namelijk voorbereiden, dan het scannen zelf en dan de nabewerking, wat ook grading inhoudt en het weer mooi maken van de film, digitaal. Maar in de voorbereiding, het schoonmaken van de film, daar zit soms heel veel werk. Soms heb je een print en dan zitten er nagenoeg geen lassen in. Een print is wat geprojecteerd werd. Maar soms heb je ook kleine stukjes waar wel lassen in zitten. En als dit plakbandlassen zijn van een aantal decennia geleden, dan zijn die soms helemaal uitgedroogd. Deze las is op. Het valt er zo vanaf. En dan heb je af en toe om de meter heb je een las die je moet vervangen. Want film heeft zichzelf al bewezen de afgelopen 100 plus jaar. Het blijft eigenlijk altijd wel goed als het een beetje in de juiste omstandigheden bewaard wordt. Maar die lassen, die plakbandlassen, die laten gewoon los, zoals je ziet. Nou, hier ben ik bezig met, het is eigenlijk een restauratie van een film. En het is heel geduldig werk. Oké, vol frisse moed gaan we verder. Film cleaner. De kant van de was even schoonmaken, voor zover het dan niet. Het is gewoon poeder, dus dat gaat er redelijk makkelijk vanaf. En dan zo goed mogelijk aansluiten. Tape eroverheen. En een nieuwe las. Ook weer niet de allermooiste, maar hopelijk kunnen we weer een meter verder. Want als die lassen op de scanner breken, dat wil je liever niet hebben, dan moet je de film helemaal weer opnieuw inlussen. En dat is veel werk. Dus we doen zoveel mogelijk in de voorbereiding, maar soms kan dit een heel arbeidsintensieve klus zijn.